Ja, zullen vandaag kijken hoe ver ik kan jumpen met mijn fiets. Gewoon achter de camera gaan ook kijken hoe ver ik kan jumpen. Ja, dan kan men ook kijken. Maar je kunt zo'n fietsen omrillen en dan weg. Eerst, net goed die fietsen, ik pat dit al. En dan gaan we pakken. Kom, laat ook kijken waar ik het jumpen. Hier zo. Kijk als ik verder ga, kan ik dan. Zo, mannen. Wat is hier? Ja. Waar was hij nu? Rikje, landje, hier zo. Maar je moet kijken waar we achter vandaan. Hoi. En nog zo 2 dagen met die fiets aan, dan was het goed. Pak ons. Waar was hij? Oké, Maar hij Hier is- moet achteruit die zitten. hier zo. Precies op die lijn landje. Oké. Nou, dan moet ik een uit de trek pakken. Ja. Die fiets waar ik nog hier gedaan heb, was de Avalanche die 2.0. Bij de fiets. Maar het is zwaar. En hier zo kom je. Dat is die trek. Wij weten wat een soort trek dat is niet. Maar zo, kijk. Zo is die mooi fietsen. Maar die fiets is bijna luchtig. Dus jullie kan zien. En nog makkelijker voor. Bij die fiets landt hij net een beetje verder. Net een stukje. Oké, jullie. Zo lekker fiets. En dan weer. De voorsuspensie erbij beter aan binnen.
Kijk, een beetje verder als de eerste keer. Iedere keer is hij hier zo. Alweer een stukje verder. Ja, dank je. De volgende video gaan zij samen grotere maken, maar dat was echt leuk. Dat was heel fijn. Jij ook samen. Nee, nee, dat heb ik wel gezien. Iedere keer. We zijn nou al hier zo, laatste, waar je laatst was. Ik ben nou hier geland. Precies weer. Zo. Die fiets is bij lekker. Lamperingcamera en harder. Druk. Ja, maar die fiets ook op in de ambulance. Goeie kwaliteit, zien we wel. Lekker voor suspensie. Oké, nou niet maar. Ga nog één samenvatten. Dan we de ambulance. Oké, nou. We zijn weer een beetje verder. Dat was nou hier zo. Die fiets heb ik verder. Mijn fiets is zwaar. Waar is terecht? Ja. Wij willen die trek voor ons gemaakt. Zoals de ambulance, ik zie zo voor je oog. En veel, zoveel van een vertelling, maar ze gewoon suspensie is goed. Ik het jumpen dan bakken vast als ik op je wiel aan de Nou, we zijn hier zo tussen aan het twee rondes. Ja, zo. Iets gepakt. Oké, jullie zien nu van jullie in de volgende video. Ja.